bij boomrooierij Wijdmans en hier werken ETW'ers, European Tree Workers. En ik heb daar nog nooit van gehoord. Jelmer, jij bent een tree worker. Wat houdt jouw beroep precies in? Een ETW'er, ofwel European Tree Worker, is eigenlijk iemand die heel veel af weet van bomen. Een ETW'er die kan heel goed bomen snoeien, die kijkt naar de grond, die kijkt naar de bomen zelf en die weet wat voor aspecten daarbij moeten komen om een gezonde boom te krijgen. Jullie ontzorgen de klant volledig met boomverzorging. Door de tree workers aan het werk te zetten. Mm-hmm. Wat moet ik me hierbij voorstellen? Wij beheersen het volledige traject. Dat begint bij bewoners informatieavonden organiseren. Communiceren wat we gaan doen. De werkzaamheden uitvoeren. Naar de rand nog een wandeling houden met de bewoners om te laten zien wat de resultaten zijn van hetgeen we uit hebben gevoerd. Hoe duurzaam zijn jullie? Het is goed voor de circulaire economie om op tijd bomen te kappen en te zorgen dat er nieuwe bomen komen. En dat de bomen die er staan, die gezond oud kunnen worden. Af en toe moet daar een boom voor gekapt worden, maar er moet dan ook een nieuwe gezet worden. Mijn ondernemerstip is: zorg dat je op tijd de goede mensen om je heen weet te verzamelen. Die elke dag met passie en fluitend naar hun werk gaan om te werken aan de onderneming. Daar zijn we tot op heden heel goed in geslaagd.